Vamos gaat echt over 3 vrouwen die naar Spanje afreizen, het geluk zoeken, bed and breakfast beginnen. Een beetje het gevoel van ik vertrek. Het zijn 3 herkenbare vrouwen in enigszins herkenbare situaties die iets gaan ondernemen waar we misschien allemaal wel een heel klein beetje van dromen, maar wat we nooit durven doen. Lynette van Dongen, Sistine Carillon en Caroline Dijkhuizen. Dat zijn de 3 dames die dan naar Spanje vertrekken. We zijn vandaag op deze prachtige locatie om de trailer van de nieuwe comedy musical Vamos op te nemen, maar tegelijkertijd ook een fotoshoot met de cast en ja, heel veel lol eigenlijk. Het is nu al gezellig. Ja, de 3 vrouwen, Lynette, Caroline en ik, zijn 3 totaal verschillende vrouwen. En daar zijn we natuurlijk ook op aangenomen. Maar ja, dat is heel leuk om bij elkaar al te zien. Gezellig, het is voor het eerst dat je elkaar ziet en je weet dat je straks 8 maanden, 6 dagen per week met elkaar op pad gaat. Maar het klinkt heel goed met elkaar. Gaan zeg maar blanco die kant op, denken ook dat ze Spaans spreken. Spreken natuurlijk geen woord Spaans. Ik ben zwanger van kind nummer 4. Waar is hier de 4e precanto zwangere kat vandaan gekomen? En dan hebben we ook nog een aantal mannen eromheen. We hebben Johnny Krijkamp die zeg maar de Spanjaard speelt daar. Sí, yo hablo español como yo hablo holandés, is no problema. Ik ga een dubbelrol spelen. Dus ik speel de beheerder van het bed and breakfast, waar de dames heen gaan. En ik speel de ex-man van Lynette. Joey Schalke, jong talent, heeft ook al heel veel musicals gespeeld. Fantastische auditie ook gedaan. Daar ben ik heel blij mee dat hij erbij is. Ik speel de rol van Pieter, de stalkerige ex van Caroline Dijkhuizen. En hij reist daar overal achterna. Voor mij is hij best wel vervelend. Je moet hem nog gaan ontdekken natuurlijk, straks tijdens de repetities, maar heel leuk. Soy Kronen, de jongen, de zoon van Lynette speelt hij. Tegenover Lynette, dan moet je best wel wat energie kunnen geven. En ik denk dat ik best wel een pittige zoon ga worden voor haar. Maar uiteindelijk wel met een klein hartje. Dames! La paloma blanca. Meer stemmen. I'm just a bird in the sky. La paloma blanca. Over the mountains so high. Het is zo jammer. Zo jammer dit. Karaoke, jee. Ik heb er wel eens over nagedacht. En ergens lijkt me dat heerlijk om alles achter je te laten en ergens opnieuw te beginnen en een nieuw leven. Maar aan de andere kant denk ik dat ik wel heel veel zou missen hier. Ik denk dat ik het liefst gewoon alles mee zou willen nemen en daarmee gewoon naar het buitenland zou vertrekken. Ik ben wel iemand die heel graag diep inspringt. Dus een avontuur aangaat, zoals dit. Dit is ook een heel groot avontuur wat we nu met z'n allen aangaan. Nee, ik houd te veel van alles hier om me heen om zomaar hier weg te gaan eigenlijk. Alleen voor de liefde zou ik vertrekken en alles achterlaten. Ik speel Hadewig, zelfstandige vrouw die opeens denkt, weet je wat, ik heb toch gezien in Nederland. Voor redenen die je tijdens de musical gaat ontdekken. En die denkt, weet je wat, ik ga een bed and breakfast beginnen in Spanje. Toeten nog blazen, weet ze, spreekt geen Spaans. Dus dat is verschrikkelijk bouwval. Maar daar komen natuurlijk allerlei leuke ontwikkelingen van die 3 meiden uit. Ik ga de rol van Puck spelen. En Puck is eigenlijk een keiharde zakenvrouw. Ik noem haar liefkozend een power bitch. En die heeft het eigenlijk zo gehad met haar leven dat ze gewoon op een dag denkt, weet je wat, ik kap ermee. Ik kap met mijn relatie, ik kap met mijn werk. Ik trek er niet meer, ik heb er geen zin meer in. En komt die 2 meiden tegen, Linda en Hadewig, en besluit gewoon om mee te gaan naar Spanje. Linda is een beetje een grijs typetje. Ze is misschien een beetje nerveuzig. En ze houdt er heel erg van om haar man mee te nemen in een klein busje, want die is laatst overleden. Zeg maar hallo Bart. Hij zit nogal vol zoals je kan zien. Dus dat gaat soms een beetje mis. Bart wordt steeds minder, maar nou, we hebben nog genoeg zoals je kan zien. Ze hebben nu
de castshoot gedaan. Dus met iedereen voor de bus. Johnny heeft gespeeld, heeft muziek gemaakt. Zoe was op djembe. Niet heel Spaans, maar dat mocht de pret niet drukken. Ik zat aan de telefoon. Lynette was heel enthousiast en Sistine eigenlijk ook. Dus eigenlijk karakterverdieping is wat ik het wil noemen. Echt een topsfeer vandaag. En wat voor een dag ook. Ik bedoel, helder blauwe luchten. Volgens mij is dit de mooiste dag van het jaar tot nu toe. Ja, we hebben er zin in en het wordt een stevige tour. Er zijn al meer dan 150 voorstellingen verkocht. Dus het is aanpoten geblazen. Vandaag is dus natuurlijk echt een soort kick-off dag. En dan heb je ook nog dit weer. Dat is zo bijzonder dat iedereen nu samenkomt. Je ziet al die mensen, al die verschillende disciplines. Dus je hebt echt het gevoel van, oké, vandaag gaat het gebeuren. We gaan nu samen met elkaar toewerken naar dat product en naar die voorstelling in het theater. En dan samen met RTL, ja, het kan niet mooier. Ik heb er ongelooflijk veel zin in.